odi mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond. Les piki grain sa kafasi. Tide mino aba program akon van Wisani omdat steden voor Lukumi Vissi. Ik ben heel kapot, moe. Wegens, we doen sani vrijdag met dan opheden. Te moest de maand, te moest de maand, ayet de benga tanga tiru manting. En doordat die misribi kon chin zo weer, doordat misschien weer die helemaal, ik ben gewoon uitgeput mensen. Sorry voor dat die trouw ik met de bakken naar het programma kom van Wisani. Ik ben iemand als Ginoviant, Obja mag Ginoviant, Kantasi Obja. En sorry voor dat die me normaal continue in het programma kom van Wisani voor konti a programma voor dat abra convo. Maar ik ben wel terug volgende week. Mi de bakken naar Fasi en alles masami moest bel. Hopelijk Tamara me kan piki alles maar misa pantus maar bel met die maar ik kon niet opnemen want als je weer ja we weten wan bonde wan bonete wan bomba kana po ode tide tapason de bakana ik me abia vandaag is minus op zo de dat tide eigenlijk me luko voor luko even luko zo de dat tide vandaag is 9 zondag 9 maart 2025 les speki mensen en me baro wan sweetie day in a tapason de bakanalisi. O tabon, o braço schrijven, o dewanang schrijven, o bribu schrijven, bribu na tata. En doe zou ons doen, ini alasan sabe do voor ons schrijven. Odi mensen, respecti